Precies 3 maanden na de gedwongen sluiting klonk er donderdagavond eindelijk weer muziek in het muziekgebouw. Het theater mocht vanwege de coronaregels maar 30 mensen toelaten. En Studio 040. Hallo. Goedenavond. Ik kom voor de voorstelling. Nou, dan heb ik een paar vragen voor u. U heeft corona gehad? Nee, gelukkig niet. Heeft u contact geweest met iemand die corona heeft? Ook niet. U heeft een thuisisolatie omdat u verder helemaal gezond. Nou, dan mogen we even de handen ontsmetten, alstublieft. Oké, dank u wel. Alstublieft. De verwachtingen vooraf zijn hoog gespannen. Ik heb me zo verheugd op vanavond. Ik had er gewoon een soort verliefdheidsgevoel bij. Ik kreeg helemaal kriebels in mijn buik dat ik weer naar een concert kon gaan. Ja, en dan voor 30 mensen, dat is toch wel heel speciaal. Of zal dat hetzelfde zijn misschien wel? Nee, ik verwacht wel dat het een andere ervaring is inderdaad. Ik vind het ook wel een beetje spannend of zo. Ja, ja. Leuk spannend. Samen met de TU Eindhoven bedacht het muziekgebouw een manier om verschillende types publiek over de zaal te spreiden. En daar zijn berekeningen uitgemaakt, klassiek, jazz, allerlei genres, wat voor mensen zich daar aanmelden. Ze met een familie komen of met tweetjes of singles. En als dan om 19:15 iedereen zijn plekje heeft gevonden, neemt pianist Matteo Meijerwijk de regie over. Ja, hoe was het? Ik heb er echt van genoten. Ja, is het anders met 30 mensen dan met een volle zaal? Of nou, kun je dat ik, heb, ik moet zeggen, ik heb het niet per se anders ervaren. Want je wordt toch helemaal meegetrokken in de muziek. Nee, maar live muziek is zo anders, zo'n andere beleving dan muziek luisteren van Spotify of een LP of wat dan ook. De muziek komt zo ontzettend mooi binnen in deze mooie kleine zaal. En ik heb genoten. Fijn dat het weer kan. Heel fijn. Ja, dus Matteo Meijerwijk, die had echt ook contact met het publiek, vond het ook leuk, zag dat op. En eigenlijk vind ik dat wel een goede ontwikkeling, want in contact zijn met elkaar is natuurlijk het mooiste wat er is. En ik hoop eigenlijk dat het wel doorgaat op deze manier, want dat is wel een pluspunt. Maar liefst wel met wat meer mensen. Ja, 30 is wel wat weinig.